Omdat wij op onze vorige locatie bij aannemersbedrijf Pijnakker niet meer uit de voeten konden vanwege de regelgeving rond voedsel- en warenautoriteit. Dus de voedselveiligheidsaspecten en zo. Er was daar geen toilet. Geen warm water en de vloer was moeilijk schoon te houden omdat er van die keien zijn waar zand en stof en zo. En het is gewoon in de loods waar ook allerlei machines staan. Dus vandaar dat we hier naartoe zijn gegaan. Behalve dat we dus doorverwijzingen vanuit de gemeente krijgen voor een voedselpakket, krijgen we ze ook vanuit andere instanties. En dan denk ik bijvoorbeeld aan Humanitas, aan FSU, dat is het Fries Samenwerkingsverband Uitkeringsgerechtigden. Vanuit de GGZ, geneeskunde, de gezondheidszorg, de jeugdzorg. 2,5 jaar geleden begonnen we met 7. 1 januari vorig jaar waren het er 27. 1 januari jongsleden 44. En nu zitten we op 50. En er zitten er nog 3 in de pijplijn. Dus die moeten nog gescreend worden of ze dus in aanmerking komen. Dus de volgende keer denk ik dat we op 53 zitten. Dus het is een behoorlijke stijging. De voedselbank zit nu hier bij de Kolmer Courier. Hoe is dat tot stand gekomen? Via bemiddeling. Wij hadden een vraag uitstaan via onder andere de middenstandsvereniging. En via bemiddeling van de heer Alle de Vries, die even verderop woont, die tipte ons. En we zijn toen met hem samen hier naar Siebe de Jong te gaan. En daarna was het redelijk snel beklonken toen wij zagen welke ruimtes we konden krijgen. Gewoon nog 2 weken geleden hebben we op de oude locatie gedaan. Daar hebben we toen alle schappen leeggemaakt en alles meegegeven. En hier zijn we toen de week daarna alles verhuizen hier naartoe. Maar er moesten ook meer dingen. Er moest een wand verplaatst worden enzovoort. En morgen is dan de eerste uitdeling. Hier is op deze locatie. Alleen ja, de schappen zijn redelijk leeg omdat we 2 weken geleden uitverkoop hebben gedaan. Van de gemeente krijgen we niks binnen. Maar goed, ik heb ze er straks geprobeerd wat uit te dagen in de hoop dat in ieder geval een bijdrage gaan leveren in de huurkosten van dit pand. Die ruim 4000 euro is, die kosten. Omdat ook omliggende gemeenten die doen wat. En er is een pot armoedebestrijding. Dus ja, daar doen we dan een beroep op. En maar afwachten wat het resultaat is.